Ook allemaal reclameborden. Hier heb ik ook iets heel aparts. Een heel groot, ook een fotoapparaat. Dit is Heilige Vincent. Sigaren, knippers, zakmesjes. En hier, dit zijn allemaal oude kinderserviesjes. En hier heb ik allemaal oude camera's. Hier bovenop. Ik ben vroeger met mijn ouders, toen ik 18 jaar was, ben ik mee naar Friesland gegaan. Want het kostte hier vroeger helemaal niks. De huizen tenminste. En ik heb altijd antiek verzameld. Dus ik heb nooit geld over de balk gegooid. Ik heb altijd leuke dingen gekocht wat ik mooi vond. Dit is een rijsttypemachine, die kon je opvouwen. Die kon je opvouwen. Hier staan leuke verzamelingen met allemaal gietijzeren spaarpotten als kacheltjes voor hem. Die verzamel ik ook zelf. En allemaal oude olieblikjes en zo, poetsmiddelen. Het zijn allemaal verschillende modellen. En allemaal grote heilige beelden. Wat ga je met die heilige beelden? Nou, ik vind ze gewoon mooi. Ze stralen toch wat uit. Dit is Jozef met kindje Jezus. De heilige Antonie dus, heb die ik staan? Ja, heb ik ook staan. Waar staat hij? Die staat hier om de hoek. Ja? Ja. Dat zijn we herinneren. En dat is een heel bijzonder beeld. Dat is als je iets kwijt bent, dan moet je dat beeld aanbidden en dan geeft u je gedachten terug. Dat is deze hier. Dit is heilige Antonius. En vroeger was het ook wel zo, als het dan niet werkte, dan zetten ze het beeld wel eens in de hoek neer. Omgekeerd. En dit is, komt uit een café uit Amsterdam. Wat is dat? Dit is een konijn opgezet. En hier een keeshondje. Wat ben je dan mensen niet het keertje? Nou ja, je moet je een liefhebber voor hebben, hè. Ik zou het zelf niet willen hebben, zo'n mijn eigen hond opgezet, maar er zijn mensen die het wel hebben. Nou ja, dan moet je moet er overal aan meedoen, hè. Ja. Hoe lang is die beesten hier al? Deze staan hier nog ongeveer een jaar. Kun je er nog verder? Nou, het loopt hier eigenlijk een klein beetje dood. Moeten we de andere kant even uit. En in deze ruimte zit ik de hele dag te wachten als klanten komen. En hier zit ik dan de hele dag aan te wachten. Ja, en dan zit ik wat kleine dingetjes te repareren. Want hoeveel klanten komen hier nou, Dijs? Nou, dat is heel verschillend. Soms komen er 3 op een dag en de andere keer komen er 15 op een dag. Het is gewoon heel verschillend. Maar ik heb ontzettend veel vaste mensen die gewoon, weet je wel, ja, kennissen gewoon, weet je, die komen hier gewoon een bakje doen en eventjes praten en eventjes kijken en ja, zo'n beetje, ja. En weten de mensen je wat te vinden hier? Nou, ik zit hier al 20 jaar. Als ze me nou niet meer vinden, dan vinden ze me nooit meer. Maar vroeger had je veel meer jonge mensen die spulletjes kochten, verzamelden en zo, weet je, maar dat is tegenwoordig niet meer. Het zijn meer tegenwoordig de oude mensen, ja. Wat hebben we de eerste in dan? Hier heb ik al mijn voorraad staan. Dit is gewoon nou, een magazijn, kun je wel zeggen. Hier staat ook helemaal vol. Hier komen geen mensen. Hier staan allemaal kachels, houtkachels en ja, opgezette beesten. En wat voor mensen komen hier nou? Nou, verzamelaars. Kijk, vroeger verkocht ik heel vaak als mensen bijvoorbeeld met Sinterklaas of met Kerstmis kochten ze kleine cadeautjes, maar dat is een beetje over. Dat waren gewoon, ja, mensen gaven ook aan elkaar oude dingen, maar tegenwoordig is het meer IKEA. Ja. En hier kun je ook niet zoveel verder meer. Ik wil ook ooit met een museum beginnen. Oh, eigenlijk ga je hier al een museum, ja, hè? dat is ook zo. Ja. Ik ga ook nooit op vakantie, dat zegt me niks. Nee, hè? Nee, dit is mijn vakantie. Ja.